Ja, we zijn nu bij het hoofdstembureau van het kiesdistrict 5 Saramaka. En er wordt zo direct een openbare zitting gehouden van het hoofdstembureau van Saramaka. Waar definitief dan de uitslag bekend zal gemaakt zal worden voor het kiesdistrict. We weten nu informeel al dat de VHP 2 zetels heeft gehaald in Saramaka en dat de NDP 1 zetels heeft gehaald. En we hebben in de meeste resorten de resortsraad zetels ook binnengehaald. Resort Jerika, we hebben alles binnengehaald. Resort Kampombaru hebben alles binnengehaald. Ik denk dat we 2 hebben gemist in Groningen. Zoals u ook weet hebben we in Saramaka 6 resorten. Resort Calcutta, daar gaat het om 9 RR-zetels. Tijgerkreek 11 RR-zetels. Groningen 11 RR-zetels. Resort Kampombaru 11. Resort Wayamboweg 9 RR-zetels. En resort Yarikaba, daar hebben we 13 RR-zetels. Dus in totaal 64 RR-zetels. In Tijgerkreek hebben we alles binnengehaald. Op Calcutta hebben we enkel gemist. En Wayambo hebben we alles binnengehaald. En ik moet u wel zeggen dus dat we niet hebben gemerkt dat er noemenswaardige dingen hebben plaatsgevonden in Saramaka. Het geheel is ordelijk en goed verlopen. Wanneer het gaat om de NDP-kandidaten op DNA-niveau is het resultaat als volgt. Samdjawan Arun Kamlish 1391. Samidin Sri Naomi 210. Lal Bihari Jayant 1443. De mensen van alle politieke partijen die hebben zich keurig en goed gedragen. En ik hoop dus dat dit resultaat dat neergezet is inderdaad zal leiden, de verwachting die er is bij de samenleving, dat deze verwachting ons die power geeft en die kracht zal geven om die regering te vormen, maar ook met die regering de noden van de samenleving op een adequate wijze, op een gepaste wijze te kunnen verlichten, uitgaande zeker en rekening houdende met de situatie van het land, waar de regering Bouterse ons naartoe heeft geregeerd 10 jaar lang. Heel veel armoede, heel veel ellende, niks draait in het land, niks loopt in het land. Grote uitdaging, maar het volk heeft, de VHP zeker, maar ook ABOP zeker in andere districten, genoeg mandaat gegeven om, zoals voorzitter Santokhi dat eerder heeft gevraagd, van geef ons genoeg mandaat, zodat we een krachtige regering kunnen maken en het bestuur van het land kunnen overnemen en voor u de redding kunnen brengen, dat dat inderdaad bewaarheid kan worden.